Rudy Suryadi. Ja, misschien komt hij nu wel hier achter mij de zaal ingelopen. 9 Zeeuwse finalisten die dingen vandaag om die prijs. De Eastman Muziekprijs 2015. Een muziekconcours. Christian, ik weet niet of ik je even mag onderbreken, maar wat ben je aan het doen? Nou, ik tril nu mijn lippen en daarbij train ik dus nu mijn spieren in mijn lippen, zodat ze warm worden en zodat dus de trilling makkelijker overgebracht kan worden op het instrument als ik zo meteen echt ga spelen. Hoe ging het inspelen? Heel goed. Heel goed. Er zijn altijd een paar van die kleine puntjes waar je dan nog op het laatst misschien wat aan hebt. Maar voor de rest, ik ben heel tevreden. Het klinkt... U gaat er echt helemaal voor, zie ik. Tuurlijk. Wie gaat er niet voor zijn kinderen? En zeker als je het kan zoals hij, dan wil je er gewoon alles uithalen wat erin zit. En dan hoort daar een stuk hulp bij. Bent u stiekem nou niet een beetje jaloers op uw zoon dat hij hier op het podium staat? Nou ja, goed, ik roep het al jaren. Hij doet dingen die ik nooit heb gekund en ook nooit meer zal kunnen. Dat moet je op deze leeftijd moet je dat leren en niet meer zo oud als ik ben. Ja, het ging eigenlijk wel goed. Je had een paar kleine dingetjes waar het nog wat beter kon, maar voor de rest ben ik tevreden. Hey, en wat zijn je verwachtingen voor straks? Stel je voor, de zaal is vol, daar zitten honderden mensen. Hoe sta je hier dan? Ik denk dat ik hier gewoon heel rustig sta, want ik heb niet zo vaak last van zenuwachtig zijn. Ik denk dat de foutjes door de spanning die ik dan nog wel een klein beetje heb, dat die er niet meer zijn. Dus ik ga er volledig voor. En is hier nou ook meedoen belangrijker dan winnen of gaat dat niet op? Ik vind het meedoen ook zeer belangrijk. Want al het commentaar wat je hier terugkrijgt, dat kan ik verder gebruiken voor een ander concours. Of wordt je vader boos als je niet wint? Nee hoor, die wordt helemaal niet boos. Wat is de Eastman Muziekprijs? Dat is een prijs voor schoolgaande kinderen die in Zeeland wonen en die klassieke muziek beoefenen op een goed tot heel hoog niveau. En daar wordt een wedstrijd voor uitgeschreven en de winnaar die krijgt de Eastman Muziekprijs. Om zo te zeggen, dus in kort gezegd is hij dat. En wat doet zo'n prijs? Wat is het belang? De eer gewoon. Het is in feite niet om daar heel beroemd mee te worden, want beroemd in Zeeland daar ben je nog nergens in de wereld. Maar het is wel een stimulans als je dat wint, dan weet je dat je tot de betere behoort. En dat geeft dan weer een stimulans om daar verder mee te gaan. En het is ook, laat ik zeggen, een trekker voor anderen om te proberen ook zo'n prijs te behalen. We hopen dus dat er dus een stimulerende werking van uitgaat in het beoefenen en ook beluisteren van klassieke muziek. En met een heel klein streepje voor, want dat is het in dit geval, gaat de eerste prijs naar Anna mee. Tweede in jouw categorie. Teleurgesteld? Nou, niet echt, want ik ben blij met de tweede prijs en ik gun het Anne-Mee ook zeker dat ze de eerste prijs heeft gewonnen. En hoe denk je dat je vader zich voelt? Ik denk dat hij juist ook nog hartstikke trots is dat ik toch de tweede prijs heb gehaald. Vader van een trotse zoon? Tuurlijk wel. Trotse vader, trotse zoon. Er zijn altijd van die kleine dingen die gebeuren. Is het een niet aan het andere? En het is heel mooi geweest, absoluut.